tranen in mijn ogen van het harde lopen. Ja, dat is ook een emotioneel gebeuren, hè? Nee, dat hoor je me niet zeggen natuurlijk. Ja, ga gewoon. Dat zit niet hierboven. No, nay, never, no more will I play a wild rover. No, never, no more. I went into an alehouse I used to frequent. I asked her for credit, she answered me nay. Such a custom as you I could get any day. It's no, nay, never. No, nay, never, no more will I play the wild rover. I've been a wild rover for many a year. Heerlijk. I took from my pocket that sovereign's pride, and the landlady's eyes opened wide with delight. She said, I have business and wines of the best, and the words that I spoke were only in jest. It's no name ever. Bring it on home, because I need your love so bad. Because I need your love so bad. Bijzondere dag voor In de Knipscheer. We presenteren twee dichtbundels. Bij ons zijn deze dichters debutanten. Dat zijn ze het echt natuurlijk niet, want Alja schrijft al haar hele leven en zelfs zolang als ik haar ken. Nou, dat is bijna hetzelfde. Karel ken ik ook al een tijd eigenlijk. En het zijn totaal verschillende dichters, kan ik u wel verklappen. Maar ze zijn wel heel erg goed in dat wat ze doen. Het leuke is, dan kiezen wij bij de Knipscheer op een zeker moment mensen uit, want zo gaat het nou eenmaal. Je krijgt begonwaringen papier binnen. Dit zijn de mensen die zijn uitgekozen. En laatst had ik het met iemand over de bundel van Karel. En toen zei ik, ik heb hem weer doorgelezen, omdat ik met hem een radiogesprek moest hebben. En dan ben ik geen moment eigenlijk in twijfel. Alles wat ik lees, dan denk ik van ja, dat is hoe het moet zijn. Dit is wat wij moeten uitgeven. Alja ken ik al veel langer dan Karel. En bij Alja zat ik altijd in verlegenheid, want ik vond haar heel goed. Maar zij schrijft dus echt zo ontzettend veel dat je als uitgever haast angstig bent om eraan te beginnen. Want iemand die elke dag een... Hoe begint Alja? Ja, dat begint met een gedicht. En dan een gedicht gebaseerd op een regel van een gedicht van gisteren. Wil je dat gaan volgen als uitgeverij, dan moet je het net op misschien. Nou ja, dat doe je zelf al. Hoeven wij niet te doen. Dus dan denk je van ja, wat is de oplossing? Nou, de oplossing is de bundel die nu gemaakt is. Daar ben ik ook zeker zo trots op, net als bij Karel. Hele, hele intieme vrouwelijke poëzie. Ja, het klinkt dan raar in deze tijd, dat mag misschien helemaal niet. Maar ik doe het wel, want bij Alja heb ik echt het idee van ja, nu mag ik als man meemaken hoe een vrouw zich
voelt. En zij deelt dat met ons. Dat heb je nog nooit verteld. Nee, dit is het moment. We hebben dus twee bundels die allebei de moeite waard zijn. Dat gaat u nu meemaken. Maar wat zij doen, zij gaan beginnen met het voorlezen van elkaars gedichten. Ik weet niet echt of het nou echt het eerste exemplaar is. Onbeduimeld. En nog niet met een opdracht erin of een vage handtekening of initialen of wat dan ook. Het geluid van denken, daar moet je heel stil voor zijn. Wil ik aan jou uit. Dankjewel. Nou ja, dan is het aan mij de eer om Alja haar bundel uit te reiken. En ik ben ook een enorme bewonderaar, Alja, van jouw gedichten. Want ik heb jouw vorige gedichtenbundel gerecenseerd. En toen zei jij tegen mij, en dat schetst jouw bescheidenheid. Nou ja, het is een hele mooie recensie, maar dat doe je natuurlijk bij iedereen. Maar dat is dus absoluut niet zo. En ik vind jouw gedichten uniek. En ik vind ze ook heel mooi. Dus, dames en heren, een heel groot applaus voor Alja en haar bundel. Dankjewel. Dan wil ik nu graag voorlezen uit de bundel van Karel. Ik heb wel gevraagd aan Karel, welke gedichten wil je dan dat ik voorlees? En hij zei, doe Erik dan maar. Drie gedichten, Erik. Every junk is like a setting sun. Neil Young. Niet van Karel, dus ook niet van Willem Thomas. Momentopname. Erik, mijn vriend. Ik heb het toch maar eens tegen jou. De vergrijsde foto met de kartelrand. Erik, een vriend uit duizenden, zonder voorbehoud. Rots in de rivier. We dronken ons door een woud van leugens en wisten nog niet welke leugens en tot welke prijs. Na middernacht stonden we in een stille straat. Je gooide steentjes naar een onbereikbaar hoog raam. Ik had het koud. Mijn auditie als toeschouwer. Zij uit het tweede, derde en zoals later zou blijken, laatste bedrijf, wachten. Stijve handen gooiden mis. Misschien. Je had tranen in je ogen. Grafiet, zei je, zit midden in een potlood opgesloten. Bedoelde je de tekenen destijds of begreep ik je toen nog niet meer? Sneuvelend op het slagveld van de stad, bij afwezigheid van een oorlog. Ik kijk en zie jouw open ogen en gras, veel gras. We liggen naast elkaar te dromen. Adem hoor ik en je slaapt. Of ben je dan al dood? Het is slechts een momentopname. Levenslang. Ik denk aan Eriks afgedragen schoenen, aan het spijkerjasje met de slappe zakken, aan zijn magere nek, te los in de kraag van een versleten hemd, dat de laatste periode minstens 3 maten te groot voor hem was geworden. En het is alsof ik wakker ben geworden om erachter te komen dat ik tijdens mijn gedroomde slaap een of ander weerloos wezen heb gedood. Het allerlaatste van zijn prachtige soort. Geen vergeving dan? Geen enkele. Erik zou me hier hebben laten wegkomen als hij hier was. Maar hij is er niet meer. Lang nadat hij er eigenlijk al niet meer was. Ik ben waar de zee de horizon raakt, zei hij. Raakt de zee de horizon. Het is niet toegestaan mezelf absolutie te geven. Geen aanklacht, geen misdaad en ja, ook geen vrijspraak. Eerder levenslang, voordat hij zich overgaf. Uit witte kamers van de kliniek was hij gevlucht, de dood nog in de ogen, een platgespoten messias in licht bevuilde regenjas. Hij keek me niet meer aan. Geen redding in het omwoeld bestaan. En God, wat hebben we gehuild die dag, zonder uitzicht aan zee, nevels achter onze ogen, vogels in de vloedlijn. Verkleefd in olie, niet meer bestand, zijn hand uitgestoken naar het water, dreigende woorden, haar baarwond verzwolgen door de golfslag, voordat hij zich overgaf. Want na verraad verschenen verplegers waarmee we vochten op het strand, totdat de dwangbuis van gezond verstand hem afsneed van ons samen zijn en hij weer weggleed uit mijn beeld. Ik me liet vallen in het zand, om daar te sterven of overspoeld te worden door de zee, die geeft, neemt en wijkt, alles overhoop haalt en verdwijnt. Schelpen achterlaat die zich sluiten
wanneer je even niet meer kijkt. Karel was. Ik zal drie gedichten van een Alja voorlezen. En die komen uit de cyclus Het Vergeten. Dit gedicht heet Rechtop. Er is dat niets. Het ligt nog in mijn bed, zo halverwege het midden. Schuil onder de lakens. Het zit nog aan mijn tafel, rechts van mij. Het draalt nog om mij heen, terwijl het mijn hand pakt. Het komt voorbij mij. Soms kan ik er doorheen prikken, het uit elkaar trekken. Zoals je een pijltje door een hartje langer maakt. Af en toe overvalt het mij. Zwaar en lastig ligt het dan op mij, zoals hij dat doet. Vaak ook is het de mist tussen de weilanden en het kalme water. Ik moet wel fietsen om warm te worden. De dorpen rijgen zich niet vanzelf aan elkaar. Evenzo vaak is het een doodlopende straat in deze stad. Een dode hond onderaan de boom, zwart in mijn ooghoek. Een regel uit een psalm, iets van vroeger. Lege bomen. Toch is dit de echte wereld. De natte, druipende, zwarte hoogte die we kennen uit eerdere valpartijen. De daarna strekkende vrije meters. De nieuwe lucht die vol raakt van vogels die niet landen. Steeds voortgeslingerd lijken door de ene na de andere ademtocht. Hier wonen wij. Hier trekken wij sporen die we later terugvinden. Hopend dat ook hij zoekt waar alleen wij komen. Hier is het geel lichter, het rood helderder. Hier komt het wit. In de verte scharrelt het vee, omheind dit keer. En kinderen steken nietsvermoedend hun handen door het hek. Neuzen nat boven likkende tongen. Beleidsmatige zaken. Opdat we het niet vergeten. De lucht gisteren van hetzelfde blauw als vandaag. Een avond die zou vallen. Licht langzaam wijkend in de tijd dat de geuren sterker worden. Een warme nieuwe dag beloofde. Jij, mij, misschien een vervolg, onbeduidend. Je voegde eraan toe dat niet zeker was. Alles een eigen keuze. Alles een direct gevolg van het zijn. En daarna schamperde ik. Wat stelde dat zijn voor als je steeds rechtdoor liep en die lucht boven je bleef hangen en naast je kikkers plonste. Riet wuivend en druppels in het gras en jij daarnaast voortdurend pratend. Je zei dat je het liefst wilde zien waar je naartoe liep. Ik miste een boodschappentas en een lijstje. Je bent er even wel. Ik niet. Vastzetten wat toen in haast gebeurde. Dat het elke keer om die ontmoeting gaat. Of je nu je handen in mijn trui stopt, zo langs mijn nek en dan weer keert. Of je verstaanbaar probeert te maken. In cirkels voor me langsloopt, zoals alles, zeg je, in cirkels. En in dezelfde vaart langs ons. Stop dat denkend hoofd terug tussen mijn benen. Laten we wel bespraakt blijven, maar doe je mond ver genoeg open. Iets, zegt de dichter, moet schuren. Iets moet redelijkheid in zich bergen, maar ook mysterieus zijn. Jij en ik in jou, dezelfde cirkels. Ziet dan niemand dat het vers rond is? Dat het terugkeer dezelfde is als het vertrek? Daar ben je, ah, daar. Ruwe handen, glad van tong, moe van gebaren. Mijn taal is dat wat terechtkomt in jouw beelden. Geklemd tussen warme, wijkende oevers, bij iedere afspraak. De late stad, verspreid geluid vervalt in middernachtelijke leegte. Gebouwen buigen zich over het duistere passages. Aan geblindeerde winkelpuien hangen zware kettingsloten. Vrachtwagens op lekke banden uitgelubberd op het teer, boven rioolroosters, bedolven onder verlepte groenten en verdwaald rottend fruit. In de etalage van de opticien, nog steeds, een beer met wassen snuit, zijn glazen ogen bol van angst.
gat van een steeg, waar vuilniszakken door snavels zijn opengescheurd. Ze slapen, de pooiers, de hoeren, op vale wijnrote divans. Eenzaam klokgelui, dat de uren geeft aan de broeierig verdoofde stad. Het mes in zijn hand, een dunne blauwe vis. Ik wil vluchten, maar hij houdt mij tegen. Ik heb je gezocht, zegt hij. Uit een van de vensters. De nacht laat mij liggen. Het dunne laagje wit dat tegen de ochtend verschijnt, tegen het vergeten en voor de behoedzaamheid. De wolkjes stoom vanuit het hol. Het streepje licht dat gisteren rood nog de lucht daarboven kleurde. De afwezigheid van geluid en tintelend bijna de belofte. Hij duwde mij terug. Hernam zich, hernam mij. Er zou brood rijzen in het oventje, boter smelten tussen de twee helften. Een lepel roerde zich door opgeklopte melk. Er zou voorzichtig worden gedronken. Hij zou de deur ontgrendelen, de wereld alvast openen. Ik zou het uitzicht bewaren. Een vrouw zou met zingen beginnen. Aarzelende psalmen waarin het hert naast de tijger rust en gespaard blijft. In dat jaar, ik ben. Hij had besloten alleen af te dalen in de stad. Met een zaklamp onderzocht hij diepte, gangen, gewelven, zelfs riolen. Zijn wankele koers zette hij uit via bekraste stenen. En hij bepaalde met een op hol geslagen kompas, gestolen van een oom, zijn op verkeerde gegevens gebaseerde positie. Ook zakte hij af in oude kelders waar carbonkleurig water of slijmerig rioolvocht uit het plafond sijpelde. Vervolgens trok hij door een conglomeraat van gescheurde leidingen en oude aardewerken buizen naar een donkere stenen geul waar een stuk rioolpijp dwars doorheen stak. Overal droop vocht, alsof de organen van de aarde ontregeld waren en dit afgemeten bloeden van de voortdurend uitgestelde ondergang getuigde. Ik heb geen idee waar ik ben, zei hij tegen de stilte. Ik ben, zei een zachte stenen echo. De leegte. Radeloosheid noemt hij het. Die staat van zijn waarin je jezelf bij de hand grijpt. De pols schroeft. Met je duim tegen het topje van je middelvinger tikt. Hardop leest wat het krantenartikel weergeeft. Je eigen mening vraagt. Een klein grapje in het persoonlijk onderhoud. Dan van voren af samenvattend van muur naar muur loopt. Kijkt of de takken de hoek omarmen. Dezelfde wind tevens daar waait. De vogel met je meetrekt. Het kind wel doorloopt. Opnieuw het bord schikt. Het glas ernaast. Bestek op de gevouwen servet. Zorgvuldig ingrediënten afweegt. Twee pagina's leest of tot het volgend hoofdstuk. De film afgestemd op dat moment. De versnapering in dezelfde volgorde. De groet aan 1, 2, 3 bekenden. Schilderij recht. Het ene nummer in de cd-speler geprogrammeerd. Het gordijn half toe. Of eenzaamheid, zegt hij. O God van de oorlog, ik waande u gestorven in Vietnam. Maar u bent in uw meedogenloze gedaante wederom tot ons gekomen. Zaken in deze wereld blijven verkeerd gaan. Zonnestormen tonen geen teken van verzwakking. Kurkentrekkers van gas en vuur schieten de ruimte in vanuit de vlammende korst van een ster. We dragen maskers met uitgesneden oogopeningen. Ontenbare getijdenstormen verwoesten eilandengroepen door alles voor zich uit weg te vagen. De kleine mens verdrinkt. Brokken van landtongen breken af en tuimelen in zee. Intussen schommelt onze oude aarde in zijn zonderlinge baan wiebelend als een tol aan het einde van zijn ronde. Kerken zitten volgepropt. Je hoort de massale samenzang van de gelovigen binnen, opgetild door beverige weeklagen, jammerend, smekend. Buiten verschijnen zwarte ruiters met boosaardige blikken en duistere tekens op hun wapenrusting. Ik moet even zijn weggedommeld, zittend op mijn steen in de zon bij de muur van de stompe toren. Dat overkomt me steeds vaker. Als ik aangesproken word, ontwaak ik. Een man staat voor me en houdt zijn hand op. Ik frommel er snel een 10 euro biljet in. Maak mij dan uit de voeten. Van tijdelijke aard.
Nu de bomen voller worden, wordt het hart leger. Het gebaar waarmee mist. Alleen in de lucht daarachter spelen wolken met zichzelf. Stapelen zich, scheuren, laten witgerande vrienden toe. Wij nemen niet eens de moeite elkaars naam te vinden. Terwijl konijnen, olifanten en spoken zijn adem over elkaar buitelen ver boven mij. Witte wijven aan de bloesem trekken, laten de beesten bij de stam vergeefs. Ik hoor mezelf hen toespreken, ongeduldig zoals ik zelf. Dat ik onderweg zou zijn, nog even. Het opgespaarde brood hangt in zakken aan de deuren. Kerks 1. 1000 uur of meer had hij in deze treurige koepel doorgebracht. Als misdienaar of dromer die vroeg gewekt stond voor het tabernakel, waar de wijze God zelf lag te slapen in zijn gouden beker. Achter het koorhek een vergeelde Christus, in doodsnood onder zijn doornenkroon. En dan zijn moeder, Mater Alchimia, hemelsblauw gekleed, terwijl ze met haar afgebrokkelde voeten nog net een slang vertrapte. Voor haar op de altaarrand twee vlamtongetjes in bourgogne-rode lampjes. Het koninkrijk van vrees en as. Het kind in mij zat hier in datzelfde lijf, weliswaar nog onvolgroeid, gekweld door smetten, een hart verteerd door angst, luisterend naar het luikje in de biechtstoel dat knarsend opent en sluit. Wachtend op het onvermijdelijke, de biecht van een onschuldig kind. Hoe je vanaf een foto de staat van zijn lijf kunt lezen, de kleur van zijn gemoed, het verhaal van zijn afkomst, de weg die hij nemen zal, het voorbijgaan aan mij, zelfs dat. Hoe je niet eens je ogen half dicht hoeft te doen om elke rimpel te kunnen zien, elke groef, elke plooi of wat daarna volgt. Hoe je niet door hoeft te bladeren, al weet wat het volgend beeld is en hoe je dat verloor. Hoe je vanaf zijn schouders kunt dalen naar beneden en hem verlangt zonder te zien hoe hij zijn broek losknoopt en verliest en hoe je je bukken gaat. Je haren de vloer vegen en je geen tijd krijgt om een hartje te trekken in het stof op het hout of andermaal te kijken naar de kleur van zijn ogen. Kerks 2. Licht dat binnenviel door stukjes in lood gevat glas van de westelijke ramen. Stofloos, schuin licht. Wijnkleuren, magenta roze, kobalt, vermiljoen en breekbaar citroengeel. De glas in lood heiligen moesten wel uit gebroken licht bestaan, voordat ze de grond beschenen tussen de kerkbanken en de in stilte van een zomerse namiddag. De geur van oud vernis, vermengd met het verre geschreeuw van spelende kinderen, engelen van de vrijheid. Na de meiprocessie verheft zich de priester in zwart bonnet uit zijn eikenhouten bank en sloft met zware tred door het middenschip, vergezeld van een stel puisterige misdienaars. Een wierookvat zwaait aan kettingen, ratelt heen en weer en hoest op het hoogtepunt van iedere boog een afgemeten rookwolk uit. De priester doopt een wijwaterkwast in een gouden emmer. De kerkgangers worden besprenkeld, gaan naar buiten door een grote deur. De nonnen buigen, ze sluiten aan met massieve kaarsen, brandend in de tegenwind, behoed door hun hoog gezang. De handelingen hiervoor. De eerste keer dat ik je droeg en mee naar buiten nam, de felle voorzichtig tussen de al zo bekende woorden, voelde ik me bloter dan anders. En liet ik je binnen de warme wand van mijn map en tas en las ik je niet voor zoals ik van plan was. De keer daarop schoof ik aan mijn jurk en dacht het publiek dat dit nu gewoon een heel lange brief was. Niets aan de hand dus. En weer later liet ik je hier liggen, alsof ik je vergat mee terug te nemen. En snel nog wat boodschappen schreef in het wit dat overbleef. Natuurlijk gebeurde er meer tussen toen en nu. Leefden we in een zekere overeenstemming, totdat jij je losscheurde of ik je verloor. Ten slotte verdween je als een enorme prop uit de schoot van mijn zomers lijf. Ik voetbalde met je. Dank je wel. Kerst 3. Ze dragen kaarsen, zingen. Een jongen heeft per ongeluk het haar aangestoken van zijn voorganger. Een non slaat hem op zijn hoofd.
De meisjes dragen witte lakschoentjes met riempjes. Ze giechelen in de rozen die ze in hun ten gebed gevouwen handen dragen. Kleine spoken van geveinsde vroomheid. Een van hen zakt onderaan de trap in elkaar, haar roos gekrompen op de stenen. Anderen volgen haar voorbeeld en vallen ook om. Ze liggen als smeltende sneeuwvlokjes op de grond. Mensen waaien hen koelte toe met opgevouwen volkskranten. De priester staat als een standbeeld op de overloop. Een katatonische sjamaan. Sky.